Welkom bij Boppenslag Café. Joen is het onderwerp Sportclub Heerenveen. Aan tafel oud-speler Maarten de Jong en ik oud-speler Ronnie Pander. En de voorzitter van supportersvereniging Nieuw-Noord, Michiel Santema. En voor de zinstelling is het wel leuk, want het publiek bestaat Joen uit zeilvoetballers van Cambuur. Ja, en op BSA went dat achter de bar bij het programma beginnen mijn gesprek met in de sport. Maar dat over Joet even oors, want wij hebben dadelijks Liewe Westra, de hutfietser uit de Tien, onder de telefoon, die de driedaagse van de pannen in België rieden had. Die bellen we dadelijks, maar nou eerst de sport van de Arroene Wieken. Wat een nijs op sportmet werd deze weken. Te beginnen bij u zelfs, maar Sven Kramer. Hij zei in uw Boppenslag Café. Als het net beest, dan is het bij Oregales. Als het net beest, dan wist hem sowieso niet. Dat giet hoe de sportman van Friesland. Dat waard Epke Zonderland. Want, zei Sven, ik wie er net. Oors hier ik hem kregen. Of dat wier is of net, voor Epke weet ik net echt zijn haardoel. Een oordoel dit hier, dat is kwalificeren voor de Olympische Spelen. Ik ga ervan uit dat het allemaal lukt. Ja, tuurlijk. Maar toch nog even zo die sportprijs. Sven? Dat denk dat er misschien wel sjoemel is. Nou, dat weet ik net. Daar ging in instantie net van uit. Nee. Maar die weet het nooit. Gigantische teleurstelling. Nou, wij weten het net. Maar Spinder wel. Waarom heeft Sven die prijs net kregen, Spinder? Nee, net genoeg. Persoonlijk net genoeg respect voor. Persoonlijkheid. Dat had Liewe Westra. En heel het fietsenkinderen. Ja, absoluut. Maar 80 km per uur over de Frieske Rieken. Ja, super. Wat net zo super giet binnen de Harkemaanse boys. 4 verlierspartijen achter elkaar. Dan moet je toch maatregel nemen. Nou ja, dat jij er al bij. Uiteraard. Dus maar trainer Meinertsma het veldromje. Maar daarover ben de menings wel verdeeld. Dat vinden we natuurlijk hartstikke jammer. Wat ik jammer is het heel die tandnemende geweld op de voetbalvelden. Dus Spinder, wat moeten we doen? Dan moet je toch maatregel nemen. En als die maatregels helpen, nou, dan ben we hartstikke optimistisch. Ja, dat is zo een mission. We hoop je het maar. Dan nog even waarom naar Liewe, want zijn oude vak, strijdlissen, kan er ook nog als de beste. Erg goed zelfs, ja. Ja, het gaat heel hard, ja. Al is de broekonloeken misschien nog wel wat dreig. Dat is een grapje zeker. Maar het strijdlissen, dat is toch... Ja, super. Doch is de kans dat Liewe weer op een knibbelsmat liet. Ja, dat is zo een mission. Want Liewe Westra giet als een speer. Liek als de Arroene 3 dagen in België. Ja, super. Ja. Absoluut. Ja, Liewe Westra, we zoen hem nou onder de telefoon. Het slag het nog even net, maar zodra we hem onder de lijn hebben, dan onderbreken wij ons gesprek heel graag toch, voor deze hutfietser. Maar op tafel, Heerenveen-kenners. Ronnie Pander, voetballer bij Heerenveen van 94 tot 99, klopt het? Goed in licht. Maarten de Jong, voetballer van 84 en 95. Je hebt dus nog een seizoen met elkaar spelen. Ik ben een beetje komende man. Ik ga net mijn Maarten zelf spelen. Nee, niemand speelt op mijn positie. Die waard net al, Joen. Nee, absoluut. En Michiel Santema, voorzitter van supportersvereniging Nieuw-Noord. Ja. Oh, wat een leuke tijden daar op dat vak, hè? Ja, ze genieten. Genieten, echt. Ja, nou, daarom zullen we het er even over hebben. Ronnie, eerst met jij even. Wat is op dit moment, nevens jij, het grootste probleem bij Sportclub Heerenveen? Is het sportief? Is het zakelijk? Is het financieel? Wat is het grootste probleem? Ik denk dat het een combinatie is van al die dingen eigenlijk. Neem één ding wat nevens jij. Nou, dan gaat het over het veld. Er is een trainer die ruzie had met alles wat waarde verzinwurgt van de club. En dat dringt eigenlijk net samen. Een trainer die ruzie heeft met alle spelers? Net maar alle spelers, maar wel maar heel belangrijk. Juist, absoluut. Dat is nevens jij het grootste probleem? Dat denk ik wel, ja. Maarten, wat is nevens jij het grootste probleem voor Heerenveen? Ja, dat is heel moeilijk. Ten eerste, wij staan er nooit bij, dus je weet eigenlijk niet wat daar gebeurt op de velden en zo. Maar als je als voetballer kijkt, als oud voetballer, denk je, het loopt niet. Er zit geen automatisme in. Dus ik denk dat dat een beetje ook op het veld te maken heeft. Het grootste probleem is op het veld. Ja, dat denk ik. Maar goed, nogmaals, ik sta er niet dichtbij. Dus je kijkt als supporter. Maar dat komt nog wel bij de club. Jawel. Dat want dan ben ik nog actief voor de club. Dat klopt. Ja, klopt. wordt er dan, hoe praat ik?
Hij je met de roer, man. Ja, natuurlijk. Onderling heb je het er altijd wel over natuurlijk. Hè? Want iedereen probeert de club te helpen op zijn eigen manier. Dus daar praat je wel over. Maar goed, dat is de taak van de trainers. En die moeten het met de spelers oplossen. En wat er onderling bepraat wordt, dat was je net vertellen. Maar ja, dan maar komen toch geen conclusies dan? Nee, maar goed, dat is niet aan de orde, denk ik. Kijk, dat is een mening die ik heb en die hij heeft. En daar filosofeer je over. Maar goed, daar kunnen wij niks mee doen. Nee, daar moeten we wat mee doen. Wij niet. Nee, gelukkig heb je die verantwoordelijkheid dan net, hè? Gelukkig niet, nee. Nee, door woest net in Jansies gewoon steno? Oh, dat is een andere vraag. Oh, maar, nou. Ja, tuurlijk, dat ambieer je wel. Maar goed, nogmaals, je zit niet bij zo'n groep. Dus het is heel moeilijk aan te geven van wat leeft daar? Wat leeft er in de kleedkamer? Hoe gaan jongens met elkaar om? Ja, ja goed, en als dat chemie is, dan is dat op het veld ook zo. Nou, die chemie is er net. Dat denk ik niet. Nee. Michiel, Nieuw-Noord, de gangmakers in het Abelense stadion elke keer weer. Hoe moeilijk is het om nog elke keer weer vrolijke liedjes te zongen? Heel moeilijk. Ja, het is niks on. Het is net om on te zien, het voetbal is de tijd. En er staan spelers op het veld waarvan je denkt van, wat doen die hier? Ze hebben gewoon net. Is dat het probleem, net zei? Het grootste probleem? Ja, een heel flink aantal spelers hellen waarvan ik denk, die ben net geschikt voor Heerenveen. Neem eens wat. We moeten beginnen. Nou ja, dus een achterhoede waarvan je denkt van, nou, ik ben altijd dezelfde types, al je te leef. En dan liet ze Bak Nielsen, liet ze Futgin, terwijl dat juist degene is die maar wat pitter in. En voorheen ik hebben we één spits, Bas Dost. Nou, we weten al wat gebeurd is. En er zit geen achter. Dus ja, het is gewoon hartstikke dom. Ben je het er maar eens, Ronnie? Nou ja, hij heeft wel gelijk in sommige dingen die hij zei, ja, absoluut. Dat ze de verkeerde spelers er staan hebben? Ja, het was maar een hele grote selectie en de trainer maakt keuzes vanzelf. Maar wat mij opvalt is dat een Hagelund er nog zit en een Roda Voort is. Dat is natuurlijk eeuwig zonde voor een club als Heerenveen. Ja. Komen we dadelijk op waarom. Maar ik zei Krek. We onderbreken het gesprek als wij Leo Westra aan de telefoon hebben. Het fietsen. Daar heb je geen ruzies met trainers, zei Leo. Verstiest mij? Ja, hartstikke mooi. Nou Leo, de 3-daagse van de pannen zit erop. We hebben mensen on bij ons op de redactie van de Billy plat voorzitten. Wij winnen teleursteld. En do? Ja, hetzelfde. Ik baal als een stekker natuurlijk. Ik zie er heel goed via mijn 8 seconden bonus op de nummer 12. Ja, ik zie het 12 eigenlijk, maar op de rest is maar. En nou verlies ik het rondje, dus ik baal wel een beetje, ja. Ja, voor de duidelijkheid voor de mensen die het net weten, er was tweede uiteindelijk in het eindklassement. En de stier er heel mooi voor, maar die tijdrit onder eind. Wat gaat er mis, Leeuw, in die tijdrit? Want het lieke wat dreigt te gaan. Het lieke wat dreigt, maar ja, ik weet niet wat er mis gaat. Op zich gaat al even goed en ik ging wel hut, alleen het waaide echt verschrikkelijk hut. En steek een jam in, dat voelde me net mij. En, er winnen een paar dingetjes bij. Ik kreeg de wind van de zijkant en die fiets die verhaast van mij onder mijn wijs maar. En, ja, dat ben die liefste dingetjes misschien dat het er leidt. Maar we kunnen er lang en breed op praten. Maar Rosselaar die gewoon kret en wat sterker in de tijdrit. En dan wil je het worden. Ja, toch is die goed litten, denk ik, in deze 3-daagse. Ben je daar wel tevreden hoor? Ja, zeker. Ik ga zeker net anoniem in rondrijden en zo ben ik net ingesteld. Ik fiets gewoon op gevoel, want we rijden net meer en ik ga gewoon echt op gevoel rijden en ik denk dat ik gewoon goed in ga. Ik ga me in het begin in elke etappe rustig houden en op het eind weekend gewoon elke keer en weekend echt goed. Dus ik ga alle etappen in beeld rijden en ik ben zwaar in het klassement en een bergtrui ga ik nog, dus op zich ga ik er nog net zo gek niet in. En het contract bijtekenen? En het contract bijtekenen, ja. Dus dat is heel positief. Dus het is op zich een hele mooie dag voor mij. Zij is dat. En tak om wie kan je werken kans, hè? De Ronde van Vlaanderen? Nee, dan gaat die Vlaanderen los, ja. Dus, heerlijk. Heb je er al zin hoor, naar deze 3-daagse? Ja, zeker. Ja. Ik ga er nou al zin in, ja, echt voor de green. Ik geloof gewoon in België, dus ik viel me een echte Belg op. Ik ga er gewoon echt wel zin in. Dus ik green nou ben naar het hotel daar en dan loop je gewoon tot snijden en daarna kom ik even 2 dames tussen. Dus, Oké. Hey Leeuw, we beginnen bij plat voor. De takkenbieke snijden. Dan list die bij Sjen, of net? Sorry? Dan list die bij Sjen.
Ja, zeker. En dan in de finale hoop ik, hè. Zo is dat. Leeuw Westra, Tierentank en lekker het westen. Oké. Nou, het fietsen. Dus we hebben het oorzaak voetballen. Hij geen trainers, maar al je verschillende spelers. Goed, we hier het oer dat Michiel zei van er zijn verkeerde spelers. Ik denk dat de selectie sowieso qua balans wel onevenwichtig is. Maar ja, ik moet zeggen dat een trainer die dan komt, die had ik nog een beetje de erfenis van de vorige trainers. Dus dat is wel een beetje moeilijk. Maar nogmaals, als een keer aan Roda ergens oorspeelt en we hadden Hagelund nog in de Grindheim en dergelijke. Dat vind ik sneu voor een club als Heerenveen. Ja, dat kun je de trainer onrekken niet, toch? Ja, maar ook de spelers. Kijk, als speler moet je natuurlijk ook profileren. Moet je bewijzen dat je erin wil staan. Dat is een samenloop van omstandigheden. En ja, dat gebeurt misschien de ene wel en de andere niet. Als je traint, dan moet je laten zien dat je erin hoort te staan. Ja. Dus ja, nogmaals, wij staan nooit op het trainingsveld, maar... Nee, maar goed, Ronnie zei dat Hagelund er nog is en Roda die zit bij Excelsior. Goed, dan maak je verkeerde keuzes als technische staf. Dat kan, maar alleen je hebt wel te maken met spelers die nog contracten hebben. Dus die schuif je ook niet zomaar aan de kant. Dan heb je waardevermindering, dus die jongens moeten ook spelen. Want misschien kunnen ze zich in de kijker spelen. Dus het is heel moeilijk. En ja, je ziet dat ze in het zoeken zijn van de juiste opstelling. Aan de andere kant kun je afvragen van, tegen Twente speelde een fantastische pot voetbal. En toen gebeurde de winterstop. Ja, wat is er in de winterstop gebeurd? 18 december, wie de laatste overwinning. Ja, dus dan denk ik van, wat is er in Marokko? Waar zaten ze? Wat is daar gebeurd? Wat zou er gebeurd zijn? Ja, dat weet ik niet. Maar dan vraag je je af van, na die tijd is het alleen maar minder gegaan. Ja. Wie die wedstrijd net geflatteerd? Of die ook dat. Ja. Oké. Maar... De opleving liep mooi dan niet weer, want we speelden volgens mij in de Graafschap. Nou, wie had veredeld tweede elftal. Nou, het is in Twente, wie is net ongelukkig. Nee. En daarna is het eigenlijk gewoon... Ze gewoon zetten voor ik wie, toch? Ja. Het heeft met vorm te maken, maar wat is vorm? Ze kunnen alles onderzoeken, behalve vorm. En dat is het rare ervan. Hè? Want de ene week is het zus en de andere week is zo. Maar goed, je maaien van een club als Heerenveen verwacht je dat ze dat op een gegeven moment op water krijgen, toch? Ja, dat is het. Maar kijk, ik zit op het moment ook bij een andere club. En dan die jongens, die gaan met elkaar vissen. Die gaan met elkaar dit doen. En dan kweek je een team. Ja. En dat is heel belangrijk. En doen ze dat bij Heerenveen? Dat weet ik niet, maar dat merk ik, daar zit ik dan bij. En dan merk ik dat gewoon, dat leeft. Ja, en dan krijg je ook dat je in een wedstrijd, als hij een steek laat vallen of hij een steek laat vallen, was in mijn tijd ook zo, dan pakt een ander dat op. Ja. En daar gaat het om. Ja, dus ze werken net voor elkaar. Ja, dat gevoel krijg je en dat zie je. Ja. Maar goed, nogmaals, ze doen allemaal hun best. En het is heel moeilijk om dat te bepalen. Ja. En voor een trainer uiteraard ook, want hij kan de hele week wel goed trainen. En dan moet hij zaterdag een wedstrijd spelen en dan heeft hij zijn broek vol. Ja, van angst of hij durft niet meer. Want je hebt wel met mensen te maken. Ja. En dat is heel moeilijk. Maar het lijkt, je moet er toch ergens beginnen met oorzaken te zoeken om oplossingen te vinden. Ja, maar daar zijn ze ook wel mee bezig, denk ik. Je kan wel merken dat ze heel wat zieken binnen. Want ik in het team werd heel wat verloren. We gingen van tevoren doen, Maarten en ik. En die zijn toen Ron Jans bij Gracie, toen weer duidelijk herkenbaar. Er weer altijd pit en er weer altijd power. Nou, dat ben wel dingen die nou eigenlijk een beetje ontbreken. Maar dan krijgt Jans er dus ik net in, Michiel. Nee, op enorme niet net. En hoe kan dat? Nou, natuurlijk wel apart. Hij heeft een aantal spelers hellen, hè? Dost, El Achoui en Kruiswijk. Nou, en wat is met spelers gebeurd? Ja, het voegt helemaal niks toe, daar onder het team. En hoe je die pieper er wat in kunnen krijgen, dat is natuurlijk hartstikke lastig. Het zit misschien gewoon net in die jongens. En je kan ze moeilijk dat onleren, denk ik. Dat met ongeboren wezen. En nou, als ze wel naar spelers hellen, dan moet ze daar heel goed naar zien. Ja. Wat ook wel een rol mee speelt. Ja, goed, Ronnie heeft ook al getraind bij Heerenveen. Kijk, je hebt een bepaald trainingssysteem. Hè? En als iemand vanuit Heracles komt, met alle respect, en die komt in de Heerenveen-cultuur, dan wordt in één keer heel anders getraind. Dus heel veel krijgen er ook een terugslag van. Hè? Dan vallen ze echt heel ver terug. En nu moeten ze dus die stappen maken. Ja, maar goed, dan zei ik weer op mijn beurt, daar heeft een technische staf jij mee te krijgen. Jawel, maar je haalt die jongens wel op om in het niveau mee te doen. Maar als jij moeite hebt om het trainingssysteem te pakken en te trainen zoals ze willen, ja, dan is dat heel moeilijk. Hè? En Nick Lohuis heeft ook een keer bij Heerenveen gezeten. Nou, die is er eigenlijk een beetje onderdoor gegaan. Ja. Maar goed, als speler moet je er wel mee om kunnen gaan. En ja, goed, dat is je eigen verantwoordelijkheid. Maar dat hebben heel veel spelers bij Heerenveen gehad. Het eerste jaar zie je ze niet en dan in één keer staan ze er. Ja. Dus, nou ja, je hebt er wel mee te maken. Het zijn mensen, hè? Ja, gelukkig wel, hè? Ja. Dadelijk praten we verder. Maar er gloort hoop, hè, aan de horizon. Want er is een nieuwe technische directeur bij Sportclub Heerenveen. En dat is oud-voetballer van hetzelfde Heerenveen, Johan Hansma. En dus, Gongus, verslagjouwer Roelof de Vries op een paard om er eens te zien.
en te jaren wat Hansma van doel is en wat hij van de situatie vindt. Als technisch manager wie Johan Hansma nooit in de media. Veenstra wie altijd de woordvoerder. Maar nou is het, Safir, we hebben nou sprake met Johan Hansma net op zijn kantoor, maar in de bronkamer. Hoe is dat nou, technisch directeur? Goed. Viel dat nou ook oors? Nee, totaal niet. Dat verandert hij niet? Nee? Nee, ik heb alleen een andere, meer verantwoordelijkheid erbij gekregen. Als technisch manager was ik natuurlijk verantwoordelijk voor de afdeling scouting, de voetbalacademie en het dameselftal. En nu heb ik daarnaast de verantwoordelijkheid gekregen over het eerste elftal en de medische afdeling. Hoe maakt Johan Hansma Heerenveen wil voetballen krijgen? Nou ja, dat is op zich niet zo ingewikkeld. Wij zullen zeker de voetbalacademie en de scouting zullen we moeten doorontwikkelen. En daarnaast zullen we ook de selectie natuurlijk door moeten selecteren. En wij zullen volgende stappen moeten gaan nemen. Ja, wat ben dat dan? Volgende stappen? Nou, dat zijn eventueel nieuwe spelers halen. Ja. Hoeveel? Geen idee. Soort? Weet ik niet. Dus het nedig, nijspelers? Wij willen wel doorselecteren, wat ik al zei. En hoeveel dat er gaan worden, dat weet ik niet. Hij je gewoon vaker nog op het punt zitten dat je denkt, waar zit ik hier eigenlijk in godsnaam naar de Sjen? Ik zit elke wedstrijd op de tribune. En ik zit er elke wedstrijd naar te kijken. Ja, dat snap ik. Maar dat je dacht, wat is dit? Nou ja, goed. Het lijkt me niet verstandig dat ik dingen ga zeggen hier voor de camera, wat ik vind. Dan kun je toch uitlezen hoe dat kind, dat het op dit moment net goed gaat. Ik heb maar 2,5 minuut. Alle popjes moeten goed met elkaar om kunnen gaan. En daarnaast heb je ook te maken met kwaliteiten van spelers, ambities van spelers. Dus dat zijn allemaal dingetjes die je allemaal meeneemt in je overwegingen. Dus dat is het. Vrij vertaald, de spelers gaan net goed met elkaar om de ambities binnen te leeg, liek als de kwaliteit. En dus moeten er nieuwe spelers bij. Te beginnen met Sven Koems. Een belangrijke rol bij het herrie van goede spelers wie in het verliezen altijd Riemer van der Velde. In hoeverre wordt Riemer erbij belusten? Wat is zijn rol? Nou, Riemer heeft Koems ook gezien. Ja. Dus dan komt er een rapport. Riemer is in België, shot Koems. Komt er een rapport bij Jum. En je zegt, nou, het ziet er goed uit. Nee, wij hebben Riemer naar België gestuurd om Koems te bekijken, terwijl wij hem ook al gezien hadden. Vind je het leuk? Dat niet Ja, dat weet ik niet. Ik ben net begonnen, maar ik vind het gewoon een geweldig leuke uitdaging. En mijn hart ligt bij Heerenveen en ik zal echt stinkende best doen. Ja. Maar natuurlijk niet ik alleen, met alle mensen die bij Heerenveen werken om Heerenveen weer terug te krijgen. Want dan zie je dat, hè? Jouw hart ligt bij Heerenveen. Ja. Hoeveel mensen binnen deze club, ik binnen die directie, hij nou echt nog een clubhart? Ik denk dat iedereen die bij Heerenveen werkt eigenlijk een clubhart heeft. Echt weer? Dat denk ik wel, ja. Twijfel je er net eens om? Nee, ik twijfel daar niet aan. Nou, Michiel, volgens mij twijfelt je er wel aan. Ja, ik weet het wel heel zeker dat de meesten binnen de huidige samenstelling, waarvan je denkt van, ja, die binnen puur voor zichzelf, voor het baantje en net omdat ze zo vol van de club houden. Dit is nogal wat was toen zeist. Dan heeft het toer directie? Ja, in alle lagen denk ik wel. Dus, het club het mist bij een soort mensen bij Sportclub Heerenveen. Ja, ik vind het een kwalijke zaak dat een directeur van boeten naar moet komen. Dat er net iemand in de hele organisatie is die die functie kan beklaaien. Ik snap dat net. En dan moet ik nog een heel goed salaris verdienen zonde. Echt een heel gemiste kans. Maar dat is toch de tijd van, dat is toch bij alle grote clubs, hè? Net bij alle clubs. Hè. Dus juist bij een aantal clubs dat ze gewoon wol in staat binnen om iemand om te stellen die een verleden heeft bij de club. Dus dat kan wel degelijk. Ja. Kun je het helemaal eens wezen? Of zei je hem van, nou, Michiel. Moet ik de antwoord op geven? Ja. Ik snap zijn gevoel en beleving wel. Dat snap ik wel. Natuurlijk lopen binnen de club mensen met een hart. Maar de een die beleeft het zus en de ander beleeft het zo. En misschien waren er wel mensen binnen Heerenveen die gesolliciteerd hebben om directeur te worden. Dat weet niemand. Nee, maar goed, je moet wel het kaliber hebben om dat te kunnen. Maar feit is wel dat het imago van Sportclub Heerenveen de les die het wel veroordeelt, of net? Ja, absoluut. Ik denk trouwens dat er gewoon heel veel mensen binnen Heerenveen die hart voor de club hebben. Want als het onder in de organisatie zo zit, nou, Ronnie Venema, Jeffrey Talan, Johan Hansma, maar de echte smoel buiten, zeg maar. Nou, die is wel een beetje voor het de laatste jaren. Ik denk toch wel dat dat een beetje onderschat is. Op wat voor manier is dat onderschat, denkst? Nou, dat het toch wel een hele belangrijke functie is. Die de Riemer van der Velde. Nou ja, eigenlijk wel. Ja. Eigenlijk wel. Maar hoe kun je dat nou nog oplossen dan? Want het is zo. Nou ja, je moet gewoon heel goed zien binnen de club. En stap ondernemen de rug en rechters is er dan. En
eigenlijk het paard vinden dat weer omhoog gaat. En daar is op dit moment wel met waanden, denk ik. Maar dat is net makkelijk. Nee, maar hoe zou dat net als matten dan? Nou, ik denk dat dit een eerste stap is. Die Jen vind ik zelf makkelijk om terug Johan Hansma wat naar voren te sturen. Dat is een clubman, had er Jen spelen. Dat is iemand die het verstaan had van voetbal. En daarin ik naar boeten treden kennen, zeg maar. Ja, als het, want we hebben het, dat best heel duidelijk daarin. Zeg van nou, daarin mensen om die nevens mij niks met Sportclub Heerenveen hebben, maar dat club het, zeg maar. Waar verneem je hem dat dan aan? Op Nieuw-Noord, zeg maar. Nou, we merken het onder de manier van werken. In het verleden dan, toen Riemer er bijvoorbeeld nog ziet, nou dan, als er wat gebeurde, dan kwam hij naar die taal en spruts hij er direct op aan. En dan ben ook meestal, die sturen een brief. En hij is niet idee van wie die brief komt, er zit een naam onder en ze gaan net met elkaar om. Ze communiceren net meer met hun achterban. Nou, van achter hun bureau. Ja, dat is een compleet verkeerde manier. Ja, wat moet je niet zeggen? Ja. Nee, maar ja. Nou, dat, ik neem wel dat het wel een heel groot verschil is, Maarten, met de jaren 90 de voetballers. Kijk, toen wij voetbalden hadden wij een heel andere band met de supporters dan tegenwoordig. Kijk, je groeit, hè. Dat moet je niet vergeten. Hè. We zijn van een heel klein stadion naar iets gigantisch gegaan. Dus dat ontwikkelt zich door. Nou, en daarom is het heel belangrijk dat je wel de banden houdt met. Hè, mijn zoontje die vindt het ook leuk om daarheen te gaan. Maar ja, hoe kom je daar? Waar moet je wezen? Daar begint het al mee. Ja. En ja, dat is heel zoeken. Hè, maar dat is heel moeilijk. Als je groter wordt Nieuw-Noord ook groter. En er zitten ook meer rotte appels tussen, met alle respect, noem het maar op. Dus, maar dan moet je wel onder controle houden. Ja. En dat is heel moeilijk. Kijk, Riemer was een man, die wist precies van iedereen van hoe of wat. Nou goed, ik doe Heerenveen Grutterwaard, ja, maar goed, dat was de kracht van Riemer. Hè? Riemer die kon tegen je zeggen van, nou kom je vanmiddag bij mij thuis, we gaan even babbelen. En wat ga je doen? Dit, dat, zus of zo. Nou, doe maar niet, want er wordt toch niks. Nee. Maar goed, die cultuur zijn we mee opgegroeid. Ja. En nu hebben we een ander omslagpunt gemaakt. Ja, maar het is wel een hele andere cultuur. Ja, hè? maar dat is de maatschappij. Soms heb ik daar ook moeite mee, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Maar het is nou eenmaal zo. En dan moeten we toch proberen met z'n allen die kant weer op te gaan. Kijk, wie daar ook aan mee gaat werken, ik wil mijn steentje weer bijdragen. Ja. Zijn wel meer. De club moet weer meer eigen worden. Ja, het familiegevoel. Als iemand vroeg wat is het familiegevoel van Heerenveen, kon niemand het zeggen. Ja. Dat was de vraag altijd. Maar dat was omdat je een hecht team was. Ja, en dat moet weer weer omkomen bij Heerenveen. Ja, dat vind ik ook. Ja. Daar ben ik er wel mee eens. Doe hier is het al oerem, hè? Geert Arend Roda, hij hing het. Geert Arend. Ja, hij hing het op de telefoon. Ja. Hey Geert Arend, hoe is het? Goed. Maar je Mick? Ja, heel goed zelfs. Alhoewel de Heerenveen supporters hier wel wat zitten te shaken, was binnen bang voor komende sneur natuurlijk, de stookkomst. Hoe zit het zin hoor? Nou, zo op zich net bang te wezen, want ik zat er niks aan van. Maar ja, ik heb er heel veel zin in. Het is leuk voor mij om terug te komen in het mooie Heerenveenstadion. En ik hoop dat we er een mooie wedstrijd voor mij mee snel. Maar dan was ik wel even een doelpuntje mooi pikken, neem ik hoor. Ja, als ik het even ken, dan zou dat natuurlijk wel mooi wezen, ja. Ja, want dan was je natuurlijk weer even Sjenlid in het Abelense stadion. Ja, absoluut. Dat is een mooi moment om jezelf te laten aan iedereen in Heerenveen, dat ze je net met verjetten. Ja, want er was de mist, Ronnie Pander zit je, die zei van ik begreep er niks van dat deze jongen nou voort moest. Nee, ja, dat is dit is mijn eigen keuze geweest, omdat ik op een gegeven moment alleen maar op de tribune zit. En ik weet al wat minuten van ikzelf. Ja. En ja, vandaar die keuze. En de club heeft me laten gaan voor een jaar hier. Ja, en bij Excelsior heeft het goed naar het zin? Ja, zeker. Ik ben een vaste waarde voor het elftal. En ik speel hier mooi op het middenveld. Dus het is hartstikke leuk om hier te voetballen, ja. Dat jouwt je wel weer wat zelfvertrouwen natuurlijk. Ja, absoluut. Absoluut. Ja. Nou moest ik van Maarten de Jong nog even vreten als het nog van de weddenskip wist. Ja, zeker. Zeker. Oké, en wat is die? Want hij moet mij net vertellen. Wat? Nee, moet je het net vertellen? Nee. Nou, ik geloof als ik een doelpunt maak, dan krijg je mijn shirt. Dat is een mooie stimulans, of net? Ja, nou ja, ik ga mijn shirt net zo graag vet. Dus in die zin dan... Oké. Dus ik gun Maarten natuurlijk mijn shirt. Dankjewel, vriend. Ik gun net mijn shirt sowieso, Maarten, dat wist hè. Ja, dat weet ik. Oké, Geert, hartstikke bedankt dat ze even naar de telefoon komen koerst. En verwoest. En een heel soort succes sneun.
Ja, hartstikke bedankt. Hartstikke bedankt. Nog fijne Joen. Net de volle succesvolle zie je die ik daarbij Nieuw-Noord is dat. Dat zei het Nieuw-Noord. Hey, Geert Arend, hartstikke bedankt. Ja, dat is begrijpelijk. Oké, hoi. Nou ja, Geert Arend, Excelsior, wat wordt het? Voor komende seizoen? Ja, Heerenveen wint het wel. Die winnen dat wel. Die had echt meer kwaliteit. Ja, en Matti Takkum hier gewoon weer omkomen, Roda? Ja, ik vind van wel. Dat is wel een type speler die wij kennen broeken. Ja, want dat heb je misschien ik wat een beetje met die biening met de club, hè? Ja, maar goed, hij heeft natuurlijk ook heel veel blessures gehad en een lange weg gehad. Ja, hè? maar ik bedoel met regionale spelers. Ja, maar dat spreekt mensen aan. Hè? Ja. Vroeger was het alleen maar regionaal. Als je wedstrijd Heerenveen Cambuur had, daar ging het om. Ja. Ja, en nu heb je heel veel buitenlanders. Nou goed, dat is door 96 gekomen, Bosman de rest. Maar goed, we moeten terug naar die periode. Je moet gewoon weer jongens uit de regio. Terug naar de basis. Juist, mensen herkennen dat. Ja, dat lukt je niet altijd, maar... Dus het is wel heel lastig, want de vierver is je wel iets vanzelf. Ja. Dus om dat niveau te houden is wel heel lastig, vind ik. Nee. Maar hier moet wel kennen. Ja, deze maat we weer om. Roda maat we weer om. Sneur een actie, Roda terug. Opnieuw Noord? Nou, misschien. Ja. Zo bewegen. We hebben die op mijn idee gebracht. Ik wil je hem hartstikke bedanken voor de komst hierheen. En na je weekend dan hebben we weer een Bobbeslagcafé. Dan stiet het in teken van de Snitser volleybalvrouwen. Want die staan vlak voor de bekerfinale. Njontje Nierlien wie het voor het laatst dat ze die expion. En nou dadelijk kies jij naar het Nijsinghoed. Nog een heel moeilijk jong te wensen. Doeg!